Nog een, kijk, hé. Super, kijk dan. Heb gezegd, kijk dan. Super. Geweldig, chef. Wat zie je gek, hè? Zeg, met de geboorte heel voorzichtig holen. Ja. Heel voorzichtig. Zwak halen. Zwak halen. Dat nu wel erop, nietwaar? Ja. Voorzichtig moeten holen. Ja. Kun je je nog herinneren tot iemand een extra beurt wou met auto was? Joe, gaat je hier een beurt gehad? Dat is het resultaat. Zit ik groot op de camping. Dat is hier een snit van chef, hè? Zo snel gaat dat niet. Toch vind ik dat akelig, weet je dat? Vlieg je dan niet op tuig, hè? Nee, dat geënt vind ik niet aan, maar gewoon dat dat zo klein is. Ja, wie kent dat? Ik weet niet, in de fiets wel kinderen al. Meer poepen, hè? Meer poepen. Is een ruimte? Merk je dat? Ja. Zet, ik word goed. Henri. Wat er niet kan gebeuren, en als u wel eens gebeurt, hè? Dat is ongeveer een, wat is dat gelegen? 9 maanden geleden of dat iets al op hebben? Is het die wat achterin zal of wat voorin zal? Ik heb gewoon ook niet reclame voor. Ik heb hier een mooie rond. Er staat alleen maar chef, dit pot. Volgens mij dan. Oh! Ik denk van Andersom. ik kan niet goed. Wat is er bij extra? Je kunt nog steeds niet doen. Wauw, joh. Ik zou zeggen op een concert, hè? Allee, hè? Maar ik ben de lepel terug, dat is wel eigenlijk... Dat ligt dat ook, jong. Dat ligt dan. Drek agressief, als eten in de buurt is drek agressief. Oei, moet je helemaal zo wel niet eten. Agressief, vind je dat agressief? Niet zo handig, hè? Dat is al een opmerking. Nou, is hij eerder een misselijke opmerking aan maken, dus dan bestiet dat wel kruts. Andersom. Ja, misschien dat En je gaat zij ook maken. Moest het drukken eraf worden. En hoe hem rijden? Heb je het op, chef, John? Ja, wel lekker. Echt lekker? Ja. Kind ze heel lekker eten. Ja. Ik bedoel, dan krijg je niet, als je soufflé, dan krijg je dit keer. Maar dan moet niet zeggen dat ze er niks krijgen, want dat is het heel mooi. Ja, echt goed, je kunt het zeggen. Ik bedoel, ik ben zwanger. Over 2, toch? Mannen, volgende week, nog geen week meer eigenlijk, hè? Nog geen week meer. Is het zoiets? Dan gaat ze eindelijk het lang verwachte concert geven in de Plattezaal. Ja. En daar hebben we met z'n allen heel lang op gewacht. Ik denk ook dat heel veel leuk is van jullie, want altijd zien de reacties die ik krijg van jullie. Maar zit je er klaar voor? Erik? Ik ben er heel erg klaar voor, ja. Ja? Ja. Het is allemaal te lang gedoord eigenlijk. Te lang geduld. Ja. Maar dat zien de omstandigheden. Ja, de situatie. Maar Volgend seizoen is waarschijnlijk wat korter. weet je van niet? Dat weet ze. Na het concert van Roos dat pas over hoe het gaat. Oké. Wie en wat gaat gebeuren. Oké, dus er is nog niks. Nee. We zien nog niks. Het is nog niks. Nee, we willen nogmaals wel eerst gaan evalueren wie dit allemaal gegaan is. Oké. En dan kijken we voor nog het concert. Gaan we lekker bij inzitten en dan doen we eens erover op. Oké, Erik, wat staat de komende week op de planning? Want ik kan me zo voorstellen als uw laatste week dat je daar nog een hele hoop moet doen. Regelwerk, etc. Vertel. Serieus. Dat is het tjus aan de gooien. Ja, misschien nog niet doen. Ik zie nu als het shoot, dat gaat van plannen te zeggen wat niet door. Kijk die shoot. Dat is net met geboren nu. Wat die te bakken zouden! Ik zou Ludie gewoon even met rust laten, jongen. Dit op dit moment erg zo met andere zaken. Zo. Even dat we de komende tijd doen. Oh god. Vertel, wat gaat je doen komende week? Ik denk wel, dan gaan ze weer bezig zijn met van alles doornemen. We hebben sowieso een paar repetities nog op de planning staan. Dingen die we nog even willen doornemen. Ja, de generale. Generale repetities sowieso. Dus, Tussendoor nog even nog opbouwen en alles wat gaat gebeuren deze week. Dus daar zitten we eigenlijk dus dat toch wel de hele week mee bezig. Nu die laatste week. Met laatste dingen even doen, dingen nog holen. Kleiage, dus je gaat moeten van gaan opholen. Dat gaat dingen. Ja. Misschien leuk voor de lui te weten wat voor vrijdag gaat doen. En Ja, ik zal even vragen, wat gaat je vrijdag doen? Die zit er wel bij TV Limburg zit er wat aan. TV Limburg, loeren. TV Limburg. Ja, smiddags in ieder geval live op televisie. Ja. Voor de generale repetitie. Vlak voor de generale repetitie, ja. Dat wordt een lange dag. Als ze niks te doen hebben, kun je plaats met komen. Jo, is dat zo? Oh, maar vrijdag. Dat is wel hier screencontrole. Ja, ik weet niet of we dat gaan redden. Ik ga dus nooit huren de vrijdag met, maar ergens. Ik ken
Vlieg helemaal niet, maar dat maakt niet zo. Is dat een soort toch? Dus maar dan Vriendensiever hebben we sowieso een drukke dag. TV Limburg. Dat is niet L1, maar dat is TV Limburg. Dat mocht je nog wel doen. TV Limburg. Kijk, bedankt jongen, wel lekker hè? Ja. Ja, wel heel jong. En ze staan in mijn zuur, dan heb ik het zijn, maar dat is genoeg. En de keuken is nog genoeg. Ja, ik stond dichter in de keuken, ja, dat is helemaal losgenemen. Dat is hier alles afspreken. Alles gebeurt spontaan. Welke climax, de cliffhanger, dat is de laatste aflevering. Maar wat ik wil zeggen van vrienden, wij moeten wel even kijken. Ja. Ja, dan gaan we weg. We moeten wel even kijken, want we gaan wel wat spannend vertellen op televisie. We moeten het zeker loeren. Wat ga je ze vertellen? Dat verzin dat plekje. En dan is zaterdag de grote finale en dan is het voorbij. Dan gaat je weer even lekker van je eigen... Nee, dan krijgen we vakantie nog. Maar dan krijg je vakantie. Maar je gaat nog een race maken. Dan word ik helemaal los. We gaan nog helemaal los. Ja, want het is Niet zo zeggen dat het net gewoon. Ja, ik vind het ook jammer. Maar we het nog een beetje à la... Nee, maar het wordt wel heel leuk. Ja, We helemaal los aan met dit. oké. Dat is jammer. Aan met dit niet het helemaal los deze knijp. Helemaal los dit van met. Ja, Ja. oké. Dus het volgende filmpje is zonder mij, want dan ben ik er niet bij. Ja. Hier gezellig filmpje. Jullie camera maken toch? wel spreken. Ja, en het... Maar met de hubs ook gaat u, ja. Wie gaat eigenlijk allemaal met Theo Klaas? Wie gaat allemaal met? Wie gaat allemaal met Ja, klippen? daar hebben ze 4 keer gezegd, maar dat zeggen we net. Erik Gele. Ja, Wat een verrassing. Ludie van Dijk. Ja. Goh. Erik Kruts. krijg je geschoold. Nou. En één keer. En dan gaat gewoon een stok kwam met Saskia. Ja. Rudy, Ja. de Fiesta's, DJ Rudy, Rudy als geluidsman. We hebben een fijne vakantie met mij weer, hè? Dan kunnen ze gewoon ook afmelden. Ze zitten te zoeken met iemand weer. Brieftoets. Nou, het concert, dus nog even hel werken. Ja. Draaien. Ik ben er een bittertje bij volgende week. En dan daarna gaat je even rusten. Lekker op vakantie. En dan zien we ergens volgend jaar alweer. Of volgend seizoen zeggen we dan maar. Volgend seizoen. Dan zeggen we wel wat het allemaal gaat geven. Juist. En ik hoop dat je me niet vergeet. Ja, dan heb ik dat zwaar weer op de camera. Zo hadden we op de camera. Ja, zwaar. Dit symbolisch. Ja, ja. Hoi. Echt goed, hoor. Wat wil ze met 2 jaar Charles, hè, dames en heren. Voor zaterdag 21 april. Genieten. Ja, zit erop. Enthousiast, hè. Geniet ervan. Goeie te doen. Ze hebben er heel veel zin in. Ja. Maar ja, daar. Nee, het wordt heel leuk. Het wordt een ontzettend leuk concert. 21 april zijn we allemaal erbij. Het wordt een feestje. En vergeet niet, er is afterparty. Ja. Ja, dan komen we terug allemaal aanraken. Vonden we allemaal op de rij. Voor de hand. Ja, ja. Man
leven is alweer. La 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 la. Mooi het leven is alweer. Verder, leuke opmerkingen zien dat, hè? En dat 1 week voor het concert. Maar nou is goed. Leuk is wel het gerokfluit, het staat er niet voor de sfeer. Ja, Chris, die de luist dat, of de kiek straks ook. Chris, heel neemt ik nu een stuk met. Ja, zeker. En dat gaat nu verbleef. En dat gaat nu verbleef. Maar zo is dat dit mensen gaan krijgen. En zijn vrouw hoor natuurlijk, de man hoor. Een dikke stukje paard voor het is helaas geen de Riestervlog. Ik neem je met pad, die stukjes en man, kom me onder. Ik behoor het. Geen de Riestervlog hadden ze niet meer. Waarop? Jammer. Goed. Jongens, pak u een stuk vlooi. Pak het, ja goed. Was wie klopt een engel die man? Net alsof ze er niet gaan gehad hebben. Wie heeft iets schoon. En wie kan altijd het slijken, dat is de ergste ervan. Ja. Oh, leuk. Zingend groen langs de kant, ze zouden de benen van de Silverslag. Een leuke schip van thee met een sleetje zegt in waar het schip binnenwacht. Het geeft vooral met de zee, want de spelen de lach, ja en veulen vele schoon. Zingen midden in de boer is het boer dat is schoon, zingen zitten rol. Dat is goed, hè? Tikkie winkie. La la. Po. Po. Ja, dat zie je tot 21 april. Het is groot geweest. Ja? Het is groot geweest. Het is groot geweest. Jules? Zeg maar, ik wil nu pas tot in Turkije. Klitten weer op. Klitten? Ik heb dat ook niet goed gespeeld. Nee. Eerst gaan zoeken op die tot ons vlooi met hem. Maar ze was wel lekker. Dat is wel lekker, joh. Gaan we even een Lidl zien of zo? Pakken we die toch? Tikkie winkie. La la. Po. Po. Nee, we begonnen.